Het Simmerblomke. We zijn in Dan Wart en we zijn onderwijs naar Renske Bosgraaf Holverda. Zij is opnieuw terug geboren, Bina en Patrick. Ja, en Renske is 84 jaar en heeft al heel wat meemaken in haar leven. De boeren vonden daarom dat ze wel een mooi boeket verdienen. Want ze staat altijd voor hun kleren. Dus we hebben een heel mooi boeketje meenam van Gildedas Bloemenboutique uit de Westerijn. Dus we zullen even aanbellen en zien dat ze thuis is. Even zien waar de bel is. Oh ja, daar. Nou, ik zal het even beziekje. Ben je mevrouw Bosgraaf Holverda? Helemaal. Helemaal. Ja. Ik heb een heel mooi boeket bloemen voor jou. Iemand had je opjong voor het Simmerblomke van RTV NOF. Oh, ik zie het wel vaker voor de televisie. Ja, je hebt het wel eens zien? Jawel, van de week ook nog. Dat is hartstikke mooi. Nou, deze week heb je jou eruit verkoren. Ja. Nou, hoe kan dat zo mooi? Heb je enig idee waar het zo kennen wijzen die je opjong hebt? Nee, mijn dochter kent wel die en haar en boervrouw kent wel die en mijn buurvrouw kent wel die en ik ben een hele praten. Maar ik weet het net. Nee, je weet het net. Nou, ik zal je een beetje helpen. De persoon die mailt het, die zei ja, ze stuurt altijd voor uw kleren. En ze vertelde ik dat jouw man en twee ben van klopt dat? Nee, mijn man en mijn zoon en mijn dochter en mijn babysitter en mijn oerbabysitter. 5 stuks. Dat is nog een beetje meer? Ja. Oh, dat is... alle foto's die bij elkaar? Hè? Alle foto's naast elkaar? Ja. Ja, maar zo zien. Ja, we kunnen wel even naar de band. Ja, zo dat mij? Ja. Nou, dan rennen we even terug. Ja, het weer inderdaad de boeren. Die zijn van ja, ze staat toch zo vrolijk in het leven nog, ondanks alles. En ze staat altijd voor haar kleer, past op het hoentje en zo. Dus ze zijn van dat zijn er wel een mooi bosje bloemen. Oh, dan is dat Anne Wiensma? Nee, Bina en Patrick. Oh, hier op het hoekje. Ja. Ach, heer, dat is zo geschat. Ja, we hebben zo'n programma, maar gewoon altijd. En nog. Ja, hè? Ja. Ja, want ze vertelde ook dat jou de enige wie die wisten dat ze gaan trouwen. Ja. Ja, we hebben jaren en jaren maar nog op trokken. En er was net iemand die dat wist. En ik praat net, alles zit je van binnen. Dus toen dachten ze, dan kunnen we dat woord van wat vertellen. Zij bent trouwd op Ameland. Juist. Ja, hartstikke fijn. Wist ook iemand die wel een Simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroog. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.